Got me falling right back. Oké, zo dan. Oh. 1, 2, 3. Ja, snel man, snel. Zo. Gaan we dat snijden? Birthday cake. Birthday cake. Ja, maak hem uit dan. Oh, daarbij? Ja. Allemaal kun je zien. Waar zijn die handschoenen? Ah, die borden zijn daar. Je mag Ja. die handschoenen. Anders onderop, hè? Ja, maar het gaat niet zo hoog, heel hoog. Het gaat een beetje beneden houden, ja? Zwembadje, deze booms in de buurt. Lekker. Hoi! Genieten jullie? We gaan piñata doen, jongens. Gewoon slaan en daarna gaan we vast trekken. Jullie komen allemaal in de vlog, jongens. Oké. Hi. Hey.
Tante jongen. Daar schatje, daar. Die, daar zo. Ja, ook. Die kanten ook. Ja, die ga je aan Jade geven, ja? We zijn er, hij mag ook aan Jade geven. Ja, dat wil ik dus niet. Zijn ga maar Zijn er. Nee. Omdraaien. Wauw, wauw. Van Nadia. Ook nog een cadeau. Daar zie je. Luciano, help er nog. Van wie is het dicht deze? Hier is Tante Jood. Geef maar een knuffel. Ja.